vind het heel leuk. Ik vind het ook heel bijzonder. Hogeschool Leiden is aangesloten bij een consortium van samenwerkende hogescholen. En bij het consortium, het is een soort samenwerking, zitten we met 11 hogescholen die verspreid zijn in het land. En wij hebben als doel het optimaliseren van het studiesucces van Caribische studenten hier in Nederland. En dat doen wij door naar de eilanden te gaan. We gaan naar alle eilanden om daar workshops aan te bieden. Eén workshop gaat over studiekeuze. Over studiekeuze, dat we met voor eindexamen nu moet ik het goede woord zeggen. Dat we met voor eindexamen klasleerlingen bieden we een workshop aan over studiekeuze. Dat we ze helpen voorbereiden in welke opleiding past bij je. Hoe zou je alvast kunnen oriënteren? Wat zou je alvast kunnen doen op het gebied van studiekeuze? En we hebben dan ook nog een tweede workshop. Dat gaat over de Student Journey. En dat is een workshop wat wordt gegeven door de studenten die met ons meereizen. Nou, Liz neem ik mee. En zij gaat daar vertellen over letterlijk de Student Journey. Wat maak je mee als student van de eilanden in je reis naar Nederland? En als je in Nederland bent, wat kom je dan tegen? Dus dat de studenten een realistisch beeld krijgen voor wat ze te wachten staat. En is dat een initiatief, een consortium, die hogescholen? Ja, van hogescholen. We gaan naar de middelbare scholen op de eilanden. We gaan naar Aruba, Bonaire, Curaçao en naar Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba. Dus echt overal? Ja, we gaan naar alle eilanden. Alle eilanden, oké. Ja, zeker. Okay. En als hogeschool, we gaan daar niet om te werven. Dat is heel belangrijk. We gaan niet om te werven dat we tegen de studenten zeggen of tegen de leerlingen, jullie moeten naar Nederland komen om te studeren. Nee, dat willen we niet. Ons doel is dat de leerling gewoon goed geïnformeerd een keuze kan maken, zodat de leerling op de juiste plek komt. En dat kan in Nederland zijn, maar het kan ook in Amerika zijn of in Venezuela, waar ze willen studeren. Maar dat ze weten, dit is nou een opleiding, die kan ik daar doen en die wil ik ook daar doen. Dat ze echt goed geïnformeerd zijn daarover. Oké. En Liz, botar me bij mee? Sim. Kun je contar me die boodschap com a Baiba? Então, a minha pai Corsal e Aruba, então mas se conta minha experiência ontem de com mi transcurso aqui na Holanda, tá com essa manipa me de bini de Corsal, bini bij Holanda, tá mais zelfstandig daar riba me mes, en dat er is stap nan kom ik para passa, também compartilhar mi tips nan, anto pude punto na importante que o estudiante na mes se prepara na mes, para mim com a minha aqui na Holanda. Kiko toen je kost niet mas importante que você bisa é só que bo echt met se sa ora bo de bij Holanda como student. Fácil é parte de buscar casa. Mas eu penso na casa onde met bini aqui na mesa em coisas, mesa em caminho viva of met vai escrever na tante cotillo que com aqui então ora vai chegar vai ter na mane esse não por of ina não tem problema então e ora ja botincava stress de que o sali foi o caso para viver num país por estar caminhando por não ter nenhum of por não ter família na roupa cercana Cuba então para poder começar estudo novo uma experiência nova então para poder arriba de esse também stress de me não tem caminho de viver me tem que buscar caminho de queda caminho de escrever desse seita botar mais stress riba. Oké. Mag ik hem aanvullen ook? Wat ook belangrijk is dat natuurlijk huisvesting, dat is echt dat is nog wel een groot probleem. Maar ik denk ook voorbereiding om naar Nederland te komen, door de student, maar ook door de ouders. Ik denk dat de ouders ook een belangrijke rol spelen in het hele proces. Dat ouders hun kinderen ook klaarmaken. Dat ze die zelfstandigheid al op de eilanden beginnen te vergroten bij hun kinderen. En dat ze dan, dat kan al heel klein, financiële zelfstandigheid bieden. Hè. Laat ze bijvoorbeeld het huishoudpotje beheren. Van die kleine dingen, dat ze hun kinderen voorbereiden voor de overstap naar Nederland. Bij informatiesessie naar Aki, zijn ze ook bedoeld voor ouders? Ja, ik bedacht net, we hebben ook naast zeg maar de Study Choice en Student Journey,
hebben we ook het PDP-project. En dat is een project wat uit verschillende bijeenkomsten bestaat, waar studenten en ouders klaargestoomd worden, echt met een verdieping, voor een komst naar Nederland. Want met de Student Journey kunnen we bepaalde onderwerpen even aantikken. Want we hebben 1,5 uur de tijd om onze boodschap en dan met de studenten in gesprek te gaan. Met de PDP-traject, dan kan er een verdieping plaatsvinden. Dan gaat er veel dieper in op de verschillende aspecten als huisvesting, financiën, cultuur. Okay. Ja.